Een 5,4 krijgt het imago van de taxibranche in de stad. En dat terwijl de kwaliteit hoger had moeten zijn dankzij de invoering van het TTO-stelsel, de toegestane taxicentrales. Chauffeurs die bij een standplaats wilden staan moesten lid worden van een taxicentrale. Die centrales moesten de chauffeurs dan controleren op kwaliteit. U bent het met me eens dat we niet echt zijn opgeschoten? Nou, ik weet niet of we niet zijn opgeschoten. Ik denk dat we nog een hele weg te gaan hebben. Ik denk ook dat we nu echt in een andere situatie zitten dan in 2012. Het moment waarop dit stelsel is gemaakt. Dus dat betekent ook dat we met die sterke toename van de belmarkt de komende jaren echt aan de slag moeten. Want met de belmarkt bedoelt de wethouder vooral de appmarkt en dan vooral Uber. Die chauffeurs zijn namelijk niet bij een TTO aangesloten omdat ze geen standplaats nodig hebben. Maar ook de sancties die de gemeente de TTO's oplegde waren te slap, waardoor zij hun chauffeurs te weinig controleerden, zegt het rapport. Nou, wij zijn heel streng op de TTO's. We hebben het afgelopen rapport jaar... toch niet? Nee, maar we hebben het afgelopen jaar hebben wij een aantal TTO's zijn er opgedoekt, zeg maar. En dat is ook omdat er afspraken niet nagekomen werden. Maar het is nog niet voldoende. TCA is nog altijd de grootste TTO en zegt haar chauffeurs streng te controleren. Vooral de ongelimiteerde groei van het aantal taxis zorgt voor de oververhitte markt, zegt TCA. Het rapport onderschrijft dat. We denken inderdaad dat een soort volumebeleid, zoals de perken van het aantal Nutella en kaasjobs in het centrum van Amsterdam, de markt zal helpen. Daarmee zorg je in ieder geval dat het minder druk wordt op straat. Dat wordt dan iets voor het volgende stadsbestuur. Want of het nou aan de onvoorziene groei ligt of gemeentelijk falen, het is inmiddels duidelijk dat ook dit college het niet voor elkaar kreeg om de Amsterdamse taximarkt op orde te brengen.